Vanaf vrijdag is de vlag bij hockeyclub Venray in top. Na ruim 40 jaar heeft de sportclub haar clubhuis verruild voor een splinternieuw onderkomen. En dit werd het hele weekend gevierd, met op vrijdag de officiële opening en op zaterdag een clinic voor de jeugdleden. Nou, het is heel erg goed gegaan. We hadden inderdaad de officiële opening met alle notabelen, de sponsoren van de vereniging, de businessclub, de mensen die meegewerkt hebben aan de bouw, de realisatie van het clubhuis. Het hoogtepunt is natuurlijk het officiële openingsmoment. De vlag gehesen samen met Anne Thiele. We hebben een speciale vlag van MHCV ontvangen van de familie Thomassen. En die hebben we meteen in de top gehangen. Dus het was een heel mooi moment. De realisatie heeft een poosje geduurd. Het heeft bijna 5 jaar geduurd, vanaf het moment dat wij de eerste ideeën hadden tot en met zeg maar even de ontwikkeling, de architect, hoe moet het plaatje eruit zien, vervolgens de financiering rondkrijgen, eerste offertes opvragen bij de ondernemingen. Dus dat zijn allemaal al best wel wat lange trajecten. Nou, dan krijg je natuurlijk dat in ons geval de bouwwereld die trok aan. Nou, dan moet je weer opnieuw in de onderhandeling. Dan moet je weer opnieuw gaan kijken wat vinden we echt belangrijk. Wat is essentieel voor ons clubhuis. En uiteindelijk zijn we daar na bijna 5 jaar uitgekomen. En de bouwcommissie die daar 3-4 jaar lang iedere week mee bezig is geweest, die hebben mooi werk verricht. En in die 5 jaar is er ook aardig wat zelfwerkzaamheid om de hoek komen kijken. Absoluut, dat zit er zeker bij. Hè. Je moet je voorstellen dat zo'n elektrische installatie, daar heeft niet iedereen verstand van. Maar gelukkig binnen onze vereniging waren er ook gewoon leden die wel verstand hebben van elektrische installaties. Van hoe je moet bouwen, hoe dat de installaties verder in elkaar moeten steken. Hoe dat zeg maar, interieur, exterieur bij elkaar past. Dus we hebben op zo'n manier met toch wel veel mensen wat voor elkaar gekregen. Voorzitter Antio Straten is enorm trots op het eindresultaat. Ja, absoluut. Wij vanuit de vereniging natuurlijk, want het is een ontzettend mooie accommodatie. Het is gewoon hartstikke mooi om nu mensen te ontvangen. De uitkomend spelende verenigingen die hier nu zijn en komen, die zeggen ook van het ziet er fantastisch uit, schitterend. We kunnen weer fris en vrolijk douchen. En dat was in de oude accommodatie toch wel anders. Op sportief gebied staat MHCV er prima voor. De sport gaat aan zich heel mooi. De dames 1, heren 1, die echt gewoon goed hockey spelen. Die heren 1, die staan bovenaan, ruim bovenaan. Een paar weken terug een aantal belangrijke wedstrijden tegen de nummer 2 en nummer 3. Wordt gewoon gewonnen, wordt gewoon goed gespeeld, fijn gespeeld. En daarna is het natuurlijk hartstikke leuk om in het clubhuis eventjes af te ronden. En ook het aantal jeugdleden van de hockeyclub groeit voorspoedig. Je ziet het nu ook, gewoon toch wel een leuke club aan kinderen die bij elkaar zijn. We proberen de jeugd al wat vroeger te betrekken bij het hockeyen. Eerst kon dat niet vanwege het gevaar van de sport. Maar nu zie je dat op vrijdagavond om 6 uur de funky hockey, dat zijn voor de echte kleine kinderen tussen 6 en 7. Daar is gewoon toch wel weer steeds nieuwe aanwas en die kunnen we weer doorschuiven na een aantal weken, maanden naar de nieuwe teams. En dan, dus op dit moment is het nog steeds positief.